Het Simmerblomke. Wij zijn in Holwert en we zijn op zoek naar meneer Hellinga. Hij is opgevoed door zijn dochter Anneke, want hij is vorig jaar weduwe van. En Anneke vindt dat dat wel een blomke verdient. Hij had zijn vrouw altijd verzwaren, dus, en hij doet het hartstikke goed. Ja, wij hebben weer een heel mooi bosje bloemen met naam van Yildiz Bloemenboutique uit de Westerijn. En wij zullen even zien als er thuis is. En dan hopen we natuurlijk dat we hem even een liedje had onder de riem steken kunnen. Nou, hier is het stekje, dus wat steek je even hier op een maatje. En dan kunnen we naar de door. Zo. Nou, dan hoop ik dat meneer Hellinga de door even doet. We zullen nog wel, ja? Kijk jij al wat? Ah, goeie. Kun je misschien kijken wat naar voren stappen? Wil meneer Hellinga? Helemaal, ja. Ik heb een heel mooi bosje bloemen voor jou. Ja, ik zou het. Jongen, je ging jij al een keer vaker geweest. We gingen hier al een keer eerder, ja, toen ben je naar thuis. En wie nou wij naar thuis? Nee. Wat ziekenhuizen onderzoeken en zo wat heen. Nou ja, dat moet dan even gebeuren, is net zo? Dat moet ook gebeuren, ja. Ben je goed gekeurd? Ja. Nou, dat is goed. Ja, Ja. ja, zeker. Dat is goed, nice. Ja, dan heb je hier achter de rij. En ja, je bent alleen komen te staan. Ja, dat kan wel even goed op jou natuurlijk, hè? Ja. Dus, nou, zo. En dit heb ik te danken aan. Ja, iemand had je op, jong. Iemand had je op, joh. Heb je misschien enig idee waar dat wijzen kan? Ik zou het net weten. Nee? Nee. Nou, van jouw dochter Anneke. Ik heb wel. Ja, die hier u eigenlijk al verteld van, nou ja, dat jouw vrouw overleden is en dat je altijd van je vrouw zwaar hebt. Ja, voor jou hier. Had ik me eigenlijk helemaal voor het cijferen. Hoe kijk. Zij is belangrijk, zij wie belangrijk. En ja, ik moet dan zo lang mogelijk haar dus verzwaren. Haar gelukkig doen kennen. En ja, dat het net meer kon, eigenlijk ook het niet meer. Ik zei nog, ze maakt eigenlijk naar de waard met. Ja, toch, kijk, vaart niet. Ik kwam het overlijden. Dus zo lang koek ze dus echt thuis. Hier, COPD, hier zijn. Laatst dat er dus kanker achterbij kwam. Ja, die wordt heftig, maar ja, de dokter zei echt, je nou zelf wat voortcijferen. Ja, zo nou ben je bij mij de klachten een beetje te komen. Ja, nou, je dochter Anneke die zei, ja, je doet het zo goed, dus dat verdient het wel een mooi bosje bloemen. Ik vind je geweldig, joh, ik vind je geweldig. Nou, ik jou om je oor, alsjeblieft. Mijn hartstikke bedankt. En dan moet er maar een mooi plaatje krijgen. Nou, dan kijk het zeker. Wist ook iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.